Nog één ding. De vakanties zijn weer voorbij. Hebben jullie een beetje een leuke vakantie gehad? Ja? Zijn jullie nog weg geweest ook? Ja? Nou, ik niet. Nee, ik ben niet met vakantie geweest. En dat komt door de Telegraaf. Want ik had deze zomer een proefabonnementje. Ik dacht, leuk. Maar ik las die krant en ik durfde gewoon niet meer op vakantie. Want elke dag stond er wel een vakantiebangmaakartikel in. Bijvoorbeeld over files. De Telegraaf was geobsedeerd door vakantiefiles. Hier, vakantiedrukte op Europese wegen, urenlange files. Vakantiedrukte piekt, opnieuw lange files. Nu al druk op wegen richting vakantiebestemmingen. Dat je denkt, kom ik ooit wel aan? Of trekken we bij afslag Breda al van die blikjes instant mojito open en maken er maar het beste van? Ik weet het niet. En soms hadden ze het zelfs over horrorfiles. Ah! En dan is er volgens de Telegraaf ook nog een nieuwe oplichtingstruc op Franse tolwegen. Fuck, dat klinkt al helemaal niet goed. Hoeveel miljoenen euro's van hardwerkende Nederlanders zijn er al naar dat Franse tuig gegaan? Nou, de ANWB meldt dat er nog geen meldingen zijn van gedupeerde Nederlanders. Oké. Maar toch, het had gewoon gekund. Het had gekund. Stel, je overleeft alle files en je komt aan op je vakantiebestemming. Dan lees je in de Telegraaf dat het in Zuid-Europa zo heet is dat je dashboard kan smelten. Dat wil ik niet. Ben je nog verbrand op vakantie? Ja, toen mijn handschoenenkastje over mijn benen heen gutste. Hier de ijskrabber van de gemiddelde Telegraaflezer. En dan schrijven ze ook nog... Ze schrijven non-stop over hoe duur vakantie wel niet is. Woekerprijzen voor strandbedje en parasol. Pas op voor extreme tarieven. Weekend aan de laadpaal €750. Terwijl, dat vind ik een van de leukste dingen om te doen op vakantie. Even een weekendje helemaal aan de laadpaal. En ik las ook elke dag hoe gevaarlijk vakantie in het buitenland is. En ik snap dat ze er bang voor zijn bij de Telegraaf. Want in het buitenland zitten echt superveel buitenlanders. Maar hier... 50% van de Nederlandse vakantiegangers is bang opgelicht te worden in het buitenland. Mevrouw, pas op! Achter je! Doe die kaart weg! Attenzione, pickpocket! Ja, en dit is gelukkig alleen maar haar portemonnee. Want Nederlander op reis vooral bezorgd om diefstal smartphone. Mevrouw, pas op! Achter je! Je smartphone, doe die kaart weg. Dat kun je ook gewoon zien op je smartphone. En dit ging alleen nog maar over de enge mensen in het buitenland. Hè? De Telegraaf maakt je ook bang voor enge beesten. Gevaarlijke dieren op vakantie. Hier wil je niet door gebeten worden. Ik wil eigenlijk helemaal nooit gebeten worden. Maar het gebeurt dus wel hier. Horrorkwal bedreigt stranden in Zuid-Europa. Ga zo snel mogelijk het water uit. Blijkbaar denkt de Telegraaf dat mensen dit lezen tijdens het zwemmen. Je kunt ook al niet onbezorgd wat drinken op het strand. Want de Telegraaf schrijft... Politie Mallorca waarschuwt toeristen voor gevaarlijke illegale strandcocktails. Holy crap. Dat klinkt alsof je een vakantie op Mallorca niet overleeft zonder een voorproever. Maar wat bleek er aan de hand te zijn? De politie op Mallorca heeft een straatverkoper gezien... die het fruit voor de drankjes op de grond van een parkeerplaats in stukken zou hebben gehakt. Hij gebruikte een vieze plastic zak. Dus ze hebben een heel vakantiebangmaakartikel gepubliceerd... over dat één gast op Mallorca zijn fruit niet zo netjes snijdt. Morgen op de voorpagina... Slager in Uruguay niest over een plakje ham. Want daar kon de Telegraaf ook niet over ophouden. Over hoe goor vakantie is. Hier, dit reisartikel blijkt veel viezer dan veel mensen denken. 58 keer meer bacteriën dan een wc-bril. En dan willen jullie natuurlijk weten welk reisartikel, hè? Snap ik, zeg ik niet. We gaan door. Nee, hier. Je koffer! Je koffer is viezer dan een wc-bril. Dus als je in je koffer wil kakken, dan moet je hurken nooit erop gaan zitten. Of eerst zo'n laagje wc-papier erop. Dat kan ook. En dan... Hup. Maar pas op. En hier, door de Telegraaf heb je ook geen zin meer om te vliegen. Moet je deze gore tip zien. Rommelende darmen in het vliegtuig laten al wandelend ongemerkt wat scheetjes in het gangpad. Gadverdamme! Ik ga echt niet in een vliegtuig zitten tussen de ruftende Telegraaflezers. Volgende keer zet ik meteen zo'n zuurstofmasker op. Of ik tik gewoon een raampje in. Gadverdamme zeg. Ze gaan ook heel lekker op individuele horrorvakantieverhalen. Bijvoorbeeld Linda, die had volgens de Telegraaf een hele heftige vakantie. Linda moest op Hawaii vluchten na tsunami-alarm. Of we terug kunnen naar huis is nog maar de vraag. Nou, volgens mij kon ze wel terug. Want 2 weken later las ik... Linda overvallen door bizarre hagelbui op Franse camping. Jeetje, Linda, gaat het wel? Toen een midweek Drenthe. Wat denk je? Stenen bedden. En dan hadden ze ook nog Marlies gevonden. Marlies al dagenlang vast op vliegveld Faro. Moet je nou kijken, ze zit er helemaal doorheen.
Oh, wacht, Marlies links. Oké, ja. Die ogen nog heel chill. Een lekker flesje water, niks aan de hand met Marlies. Of dit vakantiehorrorverhaal van Margriet van 46. Gorigheid op vakantie. Ik walgde van wat ik zag toen ik even onder het hoeslaken keek. En dan denk je, dat is niet leuk voor haar man om te horen. Maar nee, wat bleek? Ze zag een grote pis- en bloedvlek in het matras. Toen hebben we dat matras snel in een van de andere kamers gelegd. Klinkt op zich als een goede oplossing. Behalve dat het artikel begint met deze zin. We zaten in een huisje met 4 vriendenstellen en wij waren er als eerste. Dus mochten de vrienden van Margriet van 46 kijken... je hebt waarschijnlijk de hele vakantie op een vieze bloed- en pisvlek gelegen. En als je dan terugkomt na zo'n gore, gevaarlijke stressvakantie... je denkt, gelukkig hebben we elkaar nog. Nee hoor, hier, het is weer scheidingsseizoen. Na de zomer zijn we elkaar zat. En net toen ik dacht, oké, ik ga nooit meer met vakantie... plofte deze nog op de mat. Vakantie ontspannen? Voor 7 op de 10 Nederlanders brengt het juist stress. Hé, wat leuk, er komt een reunie van Chaotic. Goed, bedankt voor het kijken. Dit was Lubach, ik was Arjen. We zien elkaar morgen.